Voor de morgen betiet. Het vriest 8 graden, maar het veeltos is het meer 14. Daarom werk je de bouwvakkers van bouwbedrijf Dijkstra Draaisma in Bolzert binnen. Is het wat u te houden? Ja, als je wat achter het kleed dan een beetje leid en dan kan je het correct een beetje. Maar net te lang. Net te lang, nee. Zo nou dan even met de kachel, even opwarmen. We hebben een zeil hebben we hier achter, dus daar kun je over zien. Daarachter zit nog een onder. Het gaat helemaal onder de taart. Dat zodra ik je kleer ben, kan ik naar onder de taak in en dan kijk daar mijn werkzaamheden van. Steek ik uit de Wienwei, en dat is vanavond uit de Wienwei. De vroostverletregeling bestaat niet meer en het verzekeren in de vroost kan voor de meeste bedrijven net uit. Dus wordt er zocht naar andere oplossings. Dan gaan we zorgen in de kerststal dat we extra werkzaamheden hebben die we binnen kunnen gaan doen. En dit jaar hebben we een grote loods waarin we ook een aantal houtskletbouwelementen al van tevoren kunnen gaan maken. Om zo de mensen toch aan het werk te houden. Even verderop wordt er toch een oorbouwbedrijf toch gewoon boeten werken. Onze kleren bestaat nu van truien, broeken, overal en helm, petten. Warm genoeg? Op zich wel, ja. Het is nou nog u te houden? Ja, op zich wel. Ik zweer op zich nog wel weer, ja. Ja, gewoon hut ontwerk? Ja, gewoon bezig blijven, ja. Het vakbond denkt er oorzoer. Het is gevaarlijk omdat de handen die kan bijvoorbeeld vastvriezen onder stijgers. De kjeld op een holle is gevaarlijk. Je kan in de holle, dat hij zelf kan je door de wien fietsen. Ja, wat mag ik daarop zeggen? ja, het is gewoon wat er ook in. Ja, maar blijven dat je het werk gaat dus. Op het moment dat het verhaal is van jou 4 woorden, dan denk je van nou, laat ik dit keer de rug maar net claimen. Maar wij als vakbond CNV zeggen van jongens, je gezondheid, dat geldt voor alles. Als je dat vernielen, ja, dat is net wurg. Het vakbond stuurt de arbeidsinspectie aan op bouwbedrijven die het personeel boeten werkje laten. De inspectie kan dan het werk stilleggen.